Er zit van alles tussen. Hele lietse flintermeskes en ik een heel grut exemplaar. Ja, een extreem is natuurlijk wel iets wat je leidt. Dat is een sabel. Zeg ik maar eens even letten. Ja, nou, alle mensen kennen vanzelf een sabelsje, maar nou, die voelen wel op. Dat is weer een hele grutte, hè. Maar ja, de hersenverscheidenheid, machetes, de rest van alles erbij. En ik een hoop van de wapens die we echt inleverd zien worden, hè. Het hebben van een flintermes, valmes of stiletto is zoend in je maaien volslijn verbinden. Meesten die de stekwapens nog kwijt wonen, konden het spul anoniem bij de politie brengen. En de politie stiert zelfs ik wat versteld van het resultaat. En daar is aardig gebruik van maken. 147 messen in Friesland. We hier een stuk of 70 in Grains. En in Drenthe zitten we om en nabij 50. Nou, daar zit ik nog wat nepwapens bij. Hè, van op een pistool gelijkende wapens en wat andere dingen. Nou, je ziet de hele collectie wel. Dus ja, dat heeft u verrast en blij dat de mensen dit zo oppakt hebben. Ik zoek een messen gewoon thuis hebben, maar net en kun je op een boete komen te staan van €350. De jou stikt een heel duidelijk signaal als wetjouwer, hè, van we willen dit eigenlijk niet meer. De kist volle beter als je in emotie bent met elkaar praten gaan. Dan als de kans is dat je naar een mes griepst en dan een ernstig misdrijf pleegt. De stekwapens zijn net onderzocht op sporen van misdrijven. Dat had geen doel omdat ze anoniem inleveren binnen. Eventuele vuurwapens worden wel nalutsen. De meeste messen ben in Dokkum inleveren. Dat zijn deze fileermessen. De politie denkt dat een oud-slachter ze mogelijk wel bracht had. Alle messen worden vernietigen.